Jansen in de les, woont misschien een jaar of 6. Hij vertellen, schrijven, lezen, gooien punten in de test. Vroeg de juf wat wilde werden, een moe geld bij in te keren. President, astronaut of verder cowboy met geweren. Links Zurich hem roepen, hey, kom in de krant. En veel meer werd hij zeker, als mislukte muzikant. nee, ik doe hem echt maar van hier links. Straks dan geef ik mijn kans. Want als ik straks dans Marietje ben, kan vast een oven niet kapot. Heb in de prinsenmuts toch graag een zin, het revolveren in de bot. Met het allerschoonste bekje aan vlieg ik de vaste oven door. Leef ik 3 dagen lang mijn dromenbaan met de futjes van de vloer. Bij de wagen bovenop stijgt de joekster naar de kop. Zit links op een truieballen, joh, ik hoop dat het nu stopt. Zelfs een split in één gas lukt, ook al is dat net te druk. Overladder in de pen, die brengt mij nou even aan mijn stuk. De mensen zeggen, wat haalt deze in de kop? Een kerel als dans Marietje, hoe komen ze erop? Maar bij wie smergens vroeg de grote man, tot ik niet meer de kan. Want als ik straks dans Marietje ben, kan vast een oven niet kapot. Heb in de prinsenmuts toch graag een zin, heb revolveren in de bot. Met het allerschoonste bekje aan vlieg ik de vaste oven door. Leef ik 3 dagen lang mijn dromenbaan met de futjes van de vloer. Als ik